Die heb ik ook als tweede niet. keuze. Ja. Niet waar. Nou, dan kunnen we het er Nee, samen echt niet. over gaan hebben. Nee, echt? Ja. Het is nog nooit voorgekomen. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Horloges onder de 10.000 euro. 10k. Dat is een flink bedrag. Dat is een flink bedrag. En ik heb eigenlijk altijd tegen mezelf gezegd, het maximale wat ik ooit aan een horloge uit ga geven, is wel echt rond die 10k. Oh, dus voor jou was dit een beetje Dit hier- window shoppen. Ja, Oké. ik zit hier heel vaak, in deze categorie zit ik heel vaak te kijken. Ja? Ik ben niet voor de obvious Tag Heuer gegaan. Wat ik Had wel, ik verwacht. Ja, wat ik Had wel ik zou... verwacht. Ik zou dat ook kopen. De Tag Heuer Monaco Skellington is volgens mij een 11 of 10,5 of zo. Ja, Die- dat past niet binnen budget. Dat past niet binnen het budget. Is te veel. Is te veel. Nee, maar die zou ik eigenlijk all the way. Dat is echt mijn nummer 1. Maar ja, dat is ook duidelijk. Dat is obvious, toch? Ja. Had jij al verwacht? Ik had is niet verwacht leuk. dat je die zou kiezen. Dus ik ben verder gaan zoeken en gaan kijken. En ik ben net terug van vakantie. Ik ben samen met mijn vrouw op Sicilië geweest. En daar gingen we naar het plaatsje Taormina. Waar ook trouwens de serie White Lotus is opgenomen. Oké. En ken je die serie? De White Lotus? Van naam, ik heb hem niet gezien. Nou, het is een hele leuke serie en dan gaan ze in zo van die hotels en dan Ja. gebeurt dan van alles. Nou, ik heb het seizoen toevallig van het White Lotus, seizoen 1 volgens mij, van Taormina, heb ik niet gezien. Anne-Britt wel. Oh, oké. Dus die zei helemaal, ja maar kijk hier, dit is dit plekje. Je had dit is allemaal het. plekken van herkenning. Ja. Leuk. Maar altijd als ik op vakantie ga, dan is het Anne-Britt die boekt alles en ik ga gewoon mee. Oh, Weet je wel? jij volgt? Ik volg. Oké. En dus ik had geen idee. Ja, Taormina, helemaal leuk. Wel heel toeristisch, had ze al gezegd. Nou, inderdaad, heel toeristisch. We kregen ook een appje van mijn schoonmoeder. Haha, was al toeristisch toen ik op Sicilië was in 1985. Dat is niet minder geworden. Nee, dat is niet minder geworden. Dat is gewoon rustig 40 jaar geleden. Nou, dus wij daarna. En wij lopen een straatje door. En prompt, boem. Patek Philippe. Gewoon volle bak voor het beeld. Dus Oké, ik- dat is de toon gezet. dus ik dacht, wow, joh, oké, nu Ja. vind ik dit zatje wel heel leuk ineens. Weet je wel? Dus ik kijk daar, wow, ja, dikke Patek Philippe, jongen, echt niet normaal. Alleen display only, not Ja, for sale, weet je wel. ja. Echt alleen om te showen, echt mega lijp. Nou, bleek dus ook dat er gewoon de PC Hoofdstraat van Sicilië Juist. daar was. Nou, de winkeltje daarnaast, dan heb je dus echt gewoon, dat doen ze wel goed hoor, die hele straat, Louis Vuitton, alle bekende topmerken merken. Ja. zijn daar. Ook gewoon een horlogeboutique. En ik had al, bij een ander stadje had ik al een keer een soort schaap- en citroenachtig of Ja. Gazan Diamonds, weet je wel. Zo'n soort boutique had ik al gezien met dikke Tag Heuers, alle limited editions en van elk merk wel. Dikke Omega's waren er. Nou, super lijp allemaal. Ook zo'n soort type boutique was naast die Patek Philippe. Ja. Dus ik loop daar even naar binnen. Ja hoor, boem. Direct die Tag Heuer Monaco Skellington. Ja. Ik zei, op een moet je kijken, daar ligt die. Dik hè? Zei ze voor het eerst. Ja oké, ik vind hem eigenlijk ook wel dik. Oei. Dus ik zeg, oei. Nu gaat hij al helemaal komen. Nu heb je ooit. bevestiging. Ja, nu heb ik bevestiging. Maar toen, sorry voor dit extreem langdradige verhaal trouwens. Maar toen kwam ik op het merk, en dat is voor het eerst dat ik die wild gezien heb, op het merk Gerald Charles. Oké. Kende je nog niet, hè? Nee. Nee. Dat merk heb ik ongeveer 3 jaar geleden, toen ik begonnen met padel, is dat ontdekt. Want Juan Lebron, dat is zo'n top padelspeler, heel lang nummer 1 van de wereld, echt lijpe baas, die had dat ooit op. En toen ik in die padelwereld zat, dan wordt je hele feed natuurlijk, je For You page, wordt alleen maar padel. Zoals dat nu is met triathlon. Ja. Padel. Dus ik klik op die ding, omdat ik zo'n horloge bij hem zag. En ik was direct getrokken naar dat horloge. Dus ik klik op die foto van Juan Lebron, ik zoom in, geen idee. Zoeken. ChatGPT, noem het allemaal maar op. Alles gebruikt om dat horloge te vinden. En dat was dus een Gerald Charles. Dus ik kijk naar die ding. Ik zoek op de site. Kun je dus niet zien. Dan weet je, dat is duur.
Qua prijzen. Als je op een site komt waar ze niet de prijzen showen, contact us. Ja. Ja. Oké. Dan weet je dus duur. Duidelijk. Dan weet je dat is duur. Maar ik had al het gevoel, volgens mij ligt dat rond de 15, 10, 15, 20. De dure dingen. Ze hebben ook tourbillons en zo. Ja, die zijn sky high, weet je wel. Dat is veel te duur. Maar toen ben ik, sorry, dus officieel mag dit niet. Want we moeten nieuwprijs. Ja. Maar ik heb hem dus niet nieuwprijs kunnen vinden. En ik ben dus gegaan voor de Gerald Charles Grand Date GC20DLC01. Ah, die. Ja, precies. Nee, maar de Grand Date. Ja, heel vet. Een basic model. Maar je ziet dit dus nergens. Nee, ik heb hem nog nooit gezien. Nee. Ik heb hem niet vaak op internet gezien. Nee. Ik heb hem niet in boutiques gezien. Dus de eerste keer dat... En ik was ook direct... Moet je nagaan. Ik ben echt Takoya fan. Takoya Monaco. En mijn ogen gingen direct... Huh? Wat? En ik heb daar gekeken. Ja. Dat is lijp, hè? Ja, dan heeft hij indruk gemaakt. Ja. Alleen ik durfde dus niet aan die vrouw te vragen. Want het was een beetje een strenge vrouw. Die daar zo stond. Zo'n echt zo van... Ja, gozer, jij gaat echt niet hier iets kopen. Dus please, mijn winkel uit. Nee, en toen had je die trui nog niet. Toen had ik... Die heb je pas later gekocht natuurlijk. Ja. En ik had mijn Certina om. Ja, een leuke klok. Ja, leuk. Haha, leuk. Leuk, man. Doe maar keer 10 en dan mag je hier naar binnen. Als je met 10 omkomt. Dan... Ja. Nee, maar dus dit horloge. Ik weet niet waarom, maar sinds dus een paar jaar heb ik dat gezien bij die Juan Lebron. En ben ik gewoon verkocht. Het is vet, toch? Ja, ik vind dit wel heel vet. En het is flinterdun, hè? Ja. Het is echt flinterdun. Ze hebben ook, daar staan ze volgens mij ook onbekend. Dat ze een paar modellen, maar die zijn dan direct alweer duurder. Maar dat zijn van die ultra thin horloges. Ja. Is wel lijp. En ik vind het dus een mix tussen rond en ja, ik weet niet, man. Nee, het heeft wel... is toch lijp? Het heeft wel lef, zeg maar, zo'n design. Toch? Ja. Ja, heel of cool. Niet? Heel cool. En ik moet je heel Ik zou hem ook heel zeggen, graag eens om willen zien. Wat is de maat? Ja, het is dus 39 millimeter. Perfect. Dus het is gewoon perfecte maat. Zijn ook niet veel te koop. Volgens mij is deze specifiek, zoals je hem ziet, 100 oplagen. Dus maar 100 van op de wereld. Juist. Dus ze houden het echt best wel exclusief. Maar ja, wat ik zeg, ik moet heel eerlijk zeggen dat ik niet helemaal ingedoken ben in de specificaties. Maar volgens mij zit er alles op en aan. En ik vind het gewoon, dit design is uniek. Ja. En ik vond, het is grappig, want dit heeft altijd in mijn hoofd gezeten. En dus nadat ik hem een keer zag bij die Juan Lebron, dacht ik, oh joh, dit is echt een heel lijp ding. Ja. Alleen het is niet zo dat wij, zowel jij als ik, even 10k voor een horloge neerleggen. Deze is nog wel leuk voor de bij. Weet je wel, zo, maar ik heb nu die Monaco al. Maar volgend jaar koop ik wel deze. Ja, precies. Nee, dat doe je niet. Volgende kerst. Je geeft het 1 keer uit en ja. Heel vet, heel vet. Mijn eerste keuze, daarvoor gaan we naar Japan. Mag ik gokken? Want ik heb hem ook gezien. Ja. Grand Seiko. Zeker. Toch? Ja. En welke denk je dan? De Snowflake? Ja, zeker. Ja? Oh, die had ik ook. Die had ik ook. Ja, die is vet. Dat vind ik zo'n ontzettend mooi horloge. Ik vond hem altijd op een scherm al vet. Sorry dat ik je onderbreek. Weet je door wie ik hem ken? Een vriend van de show. Er zal geen aflevering voorbij gaan waar we Bernard niet even een speciale vermelding geven. Hij stond op zijn voorkant van zijn blad. Check. Ja, sorry, ga verder met je verhaal. Nee, op het scherm vond ik hem altijd vet. Toen heb ik hem in maart op de beurs gezien. Ja. Het is zo'n ontzettend mooi kunstwerk. Ja. Met een speciale vermelding naar die Cherry Blossom. Dus dat is een beetje vergelijkbaar, maar dan met die roze wijze plaat. Die is ook wel echt heel vet. Ja. Maar zou je daarvoor kiezen, voor dat geld? Nee, ik roep altijd van, het mag wel wat aparter zijn. Ik vind altijd wel, als het iets apart is, dat het vet is. Alleen ik denk, als ik zou mogen kiezen tussen deze en de Cherry Blossom, dat ik wel voor wit zou gaan. Omdat het wat meer overal bij past en zo. Spring Drive, uiteraard. En dat maakt het, vind ik, nog vetter. Je hebt een ontzettend mooi horloge. Ja. Als je ernaar kijkt, is het echt een kunstwerk. Maar dan ook nog met die techniek die erin zit. Crème. Een automaat, maar wel met een soort van kwartsachtige techniek. Ja. Dus het beste van beide werelden.
ja, vind ik heel vet. De kosten zijn ongeveer €7.000. Ja. En omdat hij een bandbreedte heeft van 20 mm, heb je daar dan nog €3.000 over voor bandjes bij Watchmates. Want daar hebben we er best wel veel van in 20 mm. En, heel eerlijk, voor €3.000 jongens, speciaal voor deze aflevering, €3.000 mag je het wandje hebben. Ja, daar kunnen we best over praten. Toch? Ja, Net het wandje, net. Ja. En dan hebben we een goede deal. Goeie deal. Ook een leuke box als je er toch bezig bent. Nee, dus hij zit een stukje onder het budget, maar, ik vind dit zo ontzettend vet. Ik vind wel, je moet niet gaan pinnen op het budget. Nee, Snap je wat ik bedoel? zeker. Als jij dit, Zeker. want dit is gewoon fucking dik. Ja, dit is is ook echt gewoon een zo. horloge die ik echt zou willen hebben. Ja. Ja. Nou ja, maar Zeker. dat snap ik. Maar ga je dat ooit betalen ervoor? Ja, misschien als je echt een keer een zieke meevaller hebt. Weet Ja. je wel, ik denk dat wat jij met die Monaco Skeleton hebt, dat heb ik met deze. Ja. Gewoon Ja, het is, oké, laten we eerlijk zijn, €7.000 voor een horloge is insane. is bizar. Maar we hebben het niet over tienduizenden. Nee, dat klopt. Nee, zoals zo'n Audemars Piguet. Ik loop daar in dat termine, was uiteraard Patek Philippe en het dingetje verder was Audemars Piguet. Geen horloges in de vitrine. Dus wel een winkel, Gewoon een winkel. maar zonder Maar horloges. daar kom je dus niet. Dus oftewel, je moet al iemand kennen met een Audemars Piguet, of je moet al een of andere retailer die dat kan, die daar aan kan komen. En dan moet je ook nog eens, hey, weet je wat, mag ik alsjeblieft €50.000 aan jullie geven? Alsjeblieft. Weet je wat? Het enige wat ik voor terug wil is een horloge. Is een horloge, ja. Nee, maar snap je dus, dat Ja. maar dat zijn andere Andere wereld. wereld, ja. Ja, wat ook nog wel leuk is om te vertellen is dat het horloge is gemaakt van titanium. Dus hij is een stuk lichter dan als het gemaakt is van staal. Hij heeft een gangreserve van 3 dagen. En wat ik wel mooi vind is die indicator die erop zit. Om te laten zien hoeveel energie er nog in zit in het horloge. Dus dat is wel heel cool. Ja. En hij heeft een nauwkeurigheid van plus minus 15 seconden per maand. Ja, dat is niet normaal. Per maand. Per maand. Ja, dat is bizar. Ja. Ja, dat doen ze echt heel goed. Ja. En jij zegt het titanium. Vind jij dat soms niet... Ik weet niet, man, met titanium. Ik weet niet of ik dat altijd zo fijn vind. Ik vind het ook wel lekker om gewoon iets om de pols te hebben. Snap je wat ik bedoel? Ja. Ik heb één horloge van titanium, Ja. die Certina. En het is wel... Als ik het vergelijk met die 40 mm Certina... er zijn allebei die divers. Dan denk ik qua gewicht dat ik toch liever die titanium heb. Wel. Ja, omdat het echt minder bulky is. Ja. Ik hou er ook wel van als het wat gewicht heeft, maar onderaan de streep denk ik toch dat ik die van titanium Oké. fijner vind. Ja. Maar maat, ik snap hem helemaal. Deze staat ook op een lijstje. Net zoals een Omega Speedmaster staat ook op mijn lijstje. Dat moet ook ooit komen. En dat is dichterbij dan dat jullie denken. Want op dit moment hebben wij voor van Alpha naar Omega een Seat Ibiza. Ik heb hem met Gert Wisse van de ANWB helemaal gepolijst. Dat ding staat een partij te shinen. Niet normaal. Dus als jullie wat te ruilen hebben, laat het weten. En dan komt die Speedmaster toch weer. Het is gewoon een serieus goede auto. We hebben een pro ernaar laten kijken. Kijk het filmpje maar, jongens. We liegen niet. Nee. Hij was echt enthousiast. Enthousiaster dan ik had verwacht aan het begin. Dus prima. Ja, als jullie wat te ruilen hebben, laat het weten in de comments. Dan gaan we door naar mijn tweede keuze. We blijven in de vierkante horloges. Het is namelijk de Cartier Santos. Die heb ik ook als tweede niet. keuze. Ja. Niet waar. Nou, dan kunnen we het er samen over gaan hebben. Nee, echt? Ja. Dit is nog nooit voorgekomen. Oh, wat goed. Ja. De Santos. En waarom? Voor jou? Nou ja, dit is wel... Dan is het wel goed. Ja, ik heb het horloge helaas nog nooit om mogen hebben, maar... Ik dus wel. Ja? Met die... we beginnen beneden. Outfit check. Die gozer had hem. Die, hoe heet die? Anthony nog wat. Anthony. Niet? Nee. Oké. Ik loef het. Oké. Maatje, zie je? Ken je niet? Nee. Oh. Oké, sorry Anthony.
Maar hij heeft hem omgehad en ik heb hem dus omgehad ook. Oké, Ja, vet. ja. Nee, maar als ik hem zie, dan denk ik, ja, iets... Toch? Ja. Ja, Ja, het is gewoon een classic. Precies, dat. Normaal hou ik helemaal niet van die Romeinse cijfers, maar ik vind het hier vet. En dan vooral in deze uitvoering. Ja. Dus met de witte wijzerplaat, de blauwe wijzers. Had ik ook. Maar waar ik dus wel voor zou gaan bij een Cartier is de automatische versie. Ja. Want ze zijn natuurlijk beroemd geworden door die Santos, de Quartz. Volgens mij, moet ik heel eerlijk bekennen, volgens mij is dat allemaal ingekocht. Dus dan betaal je wel voor heel veel. Ik weet het niet precies hoor, dus pak me er niet op als het niet klopt. Maar volgens mij is het dus een ingekocht uurwerk. En dan vind ik dat je voor... Bij die Quartz. Ja, betaal je wel extreem veel. Want die dingen zijn volgens mij ook gewoon rustig een paar duizend euro. Ja. En dan vind ik dus, ik mag misschien niks zeggen, want mijn Nederlandse geunen, maar daar betaal je 2,5 voor. Ja, vind ik anders. Vind ik toch anders. Ja. Snap je? Dat is gezien het merk, uniek. omdat het gewoon veel exclusief is. Ja. Oldenzaal, weet je wel, dat vind ik anders. Maar voor een Cartier zou ik dan wel even diep de buidel intasten. En hun eigen uurwerkautomaat. Juist, eigen uurwerkautomaatje. En dan heb je volgens mij gewoon een heel mooi horloge. En het is gewoon een classic. Zeker. Dus dat blijft gewoon. Ja. Ik vind het heel grappig dat we gewoon een keer dezelfde hebben. Dat is leuk, hè? Ja, dat is leuk. En we hebben toch weer wel iets speciaals met dat Gerald Charles. Ja. Volgens mij niet veel mensen kennen die, denk ik. Gok ik. Pak jij hem? Of? Met dat Gerald Charles hebben we ook weer wat unieks, denk ik. Ja. Volgens mij 2 duidelijke modellen die gewoon in de collectie moeten. Zeker. Ja, dus deze aflevering geen 4, maar 3 horloges. Geen 4, maar 3 horloges. Sorry, ik ben ook wel benieuwd of er mensen zijn die nu kijken en die denken... Nee jongen, heb je 10.000, dan moet je echt voor dit horloge gaan. Ja, want die zijn er. Die zijn er sowieso. Ja. Die hebben wij vast en zeker... misschien kennen we ze wel. Misschien hebben we toch een andere keuze gemaakt. Misschien kennen we ze ook niet. Dat vind ik persoonlijk het allerleukste. Het allerleukste. Om nieuwe dingen te ontdekken. Maar laat het vooral weten als je dus nog horloges hebt van rond de 10.000 euro. 10.500 mag ook. 11 mag ook nog. Nee, want dan gaan we weer van... Nee, kun je mij een tikje sturen voor die laatste? Kun je mij een tikje sturen van 500? 10.000 max. Punt, ja, eens. Maar dan, als die op chrono voor 10 staat, dan mag het wel. Voor mij. Gewoon naar mij sturen. Om te kijken. Dan stuur het lekker naar om te kijken. Je mag alles naar hem sturen. Ja, stuur Van maar. mij het verrot. Thanks voor het kijken. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Like, subscribe. Wat nog meer? Abonneer. Ruil. Een Seat Ibiza. 2006. 2006. 200.000 op de teller. Gloednieuw. Fabrieksnieuw. Stipt. Dat is toch niet van Stipt? Ja, hij is fabrieksnieuw. Ja, daarom. Doei.